Welkom bij Actie Leer TV. In deze aflevering praten we over leren is werken, werken is leren. Dat is een driejarig programma met als ambitie om het leren en het begeleiden van leren in 18 VVT-organisaties in Noord-Holland te verbeteren. Het doel, meer mensen duurzaam actief in de zorg. Ik praat erover met Menno van Leeuwen, hij is projectleider in Amsterdam. En Sabia van Elswijk, programmamanager Noord-Holland Noord. Welkom beiden in stereo. Het is denk ik goed om even te beginnen bij het begin, Menno. De Amsterdamse ouderenzorginstellingen hebben eind 2018 een nieuwe visie op leren en ontwikkelen geformuleerd in samenwerking met werkgeversorganisatie SIGRA. Wat behelst die visie? Kun je daar kort iets over zeggen? Ik vind het wel leuk om, goedemorgen, om iets eerst te zeggen over inderdaad waardoor dat gedachtegoed ontstond. Ik was in die tijd, werkte ik bij Cordaan in de directie PNO, een grote zorginstelling in Amsterdam. En ik was verantwoordelijk voor de Cordaan Academie. En wat mij daar opviel is dat er eigenlijk rondom leren best wel een negatieve vibe was. Hoge no-show, hè, dus vaak als er trainingen waren gepland, kwamen mensen niet opdagen. Eigenlijk vaak ook hele negatieve evaluaties. En dat gaf mij te denken van wat is er aan de hand met dat leren binnen Cordaan. Ik ben toen wat gaan lezen, toen ik net begon bij de academie, over leren en ontwikkelen. En kwam toen onder andere een heel aardig boekje tegen over wat ik noem dat best wel veel mensen geblesseerd zijn in leren. Geblesseerd zijn in leren omdat ze in hun jonge jaren misschien op school gepest werden. Misschien vonden ze het ook wel heel erg moeilijk op school. Of heel veel druk vanuit hun ouders of vanuit hun onderwijzer. Kortom, er zijn best wel veel mensen, daar is onderzoek naar gedaan, die een hele negatieve associatie met leren hebben. En dan heb ik het eigenlijk vooral, daar komen we misschien straks nog over te spreken, over de context van voor mijn leren. Dus leren zoals je dat, het eerste waar je aan denkt is een docent voor de klas. Ja, systeemplafond, balpen. Examens en dat soort dingen. Ja, en die denklijn leidde er wat mij betreft toe van hoe kunnen we leren anders organiseren. En hoe kunnen we eigenlijk ook leren meer uit die formele leercontext halen en meer integreren in werken. Omdat als je je wat gaat verdiepen in leren, blijkt dat eigenlijk een hele effectieve methode te zijn. Dus leren dichter bij het werk en dichter bij de praktijk te brengen. Dat is eigenlijk de ontstaansgeschiedenis van het project Werk is Leren in Amsterdam. Ja, en jij zegt eigenlijk en jullie met elkaar, er is zoveel meer te halen. Vertel. Ja. We moeten denk ik onderscheid maken tussen aan de ene kant ook de gang die op dit moment vooral in het mbo-onderwijs de laatste jaren wordt gemaakt om na te denken van hoe kunnen we het rendement uit het mbo-onderwijs hoger krijgen. Ja, dat is een enorme afvalrace als je kijkt naar de zorgopleidingen, mbo-zorgopleidingen. En je zag daar al een tijdje ontwikkeling gaan, daar was ik in Amsterdam ook bij betrokken. En daar kan Sarah denk ik straks ook iets over vertellen, waarin het onderwijs zoekt naar mogelijkheden om de student eerder dichter bij de werkpraktijk te krijgen. Dus dat is de ene beweging die je ziet vanuit het onderwijs. En het aardige is eigenlijk, ik gebruik het ook wel eens in presentaties, dat je bij na- en bijscholing eigenlijk ook zoekt naar hoe kan je leren uit die formele methodieken halen en vooral veel meer en dichter bij het werken brengen. Dat noemen we in de volksmond ook wel werkplek leren. Of als we in de andere termen blijven, een vorm van informeel leren organiseren. Ja. Sabia zit al druk te knikken. In de regio's Zaanstreek, Waterland en Noord-Holland-Noord zijn 29 initiatieven ontplooid om meer mensen goed toe te rusten voor het werk in de ouderenzorg. En dus met dat leren veel beter aan de slag te gaan. Sabia, wat voor soorten projecten zijn er ontwikkeld in het kader van die visie die Menno net schetste? We hebben heel mooi door kunnen bouwen op eigenlijk de start die in Amsterdam is gemaakt. Waarbij we ook konden leren van de lessen daar. Want ik denk dat op zich het leren en ontwikkelen van al onze medewerkers in het hele land in de zorg gewoon al heel lang een aandachtspunt is. Maar dat het nu echt het tijdsmoment was ook om te zoeken naar fundamenteel anders. Je hoort de kant tijd naar 70-20-10 projecten. En waar wij naar hebben gekeken in die subregio's, die Zaanstreek Waterland en Noord-Holland-Noord. We hadden ook twee programmamanagers, ik en een collega, om echt op maat te kunnen kijken per organisatie. Waar kunnen zij nou echt mee aan de slag? Wat past ook bij een organisatie? Want als we iets weten, dat is eigenlijk wat Benno ook schetst, is dat leren, maar ook dus het ontwikkelen van het leren, plaatsvindt in een bepaalde context. Dus dat was best een uitdaging om te kijken van hoe doe je dat nou? Dus wij zijn gestart met de ambitie. Nou, dat is echt een duurzaam
nieuwe ondergrond, zeg maar, voor al het opleiden en ontwikkelen. Zowel voor onze nieuwe studenten als onze huidige medewerkers in de regio. Dus ambitie wat hoog. En we hebben per organisatie gekeken, hoe kunnen jullie dat nou vormgeven vanuit die praktijk? En daar kwamen 29 initiatieven uit. We hebben ook echt van klein tot groot kunnen aanhaken. Dat was heel fijn en bijzonder, want je leert ook heel veel van elkaar daarin. Maar dat is sowieso dat dus wel eigenlijk een les. Dat hoeft niet allemaal groots en meeslepend. Dat kan ook in een kleine setting met elkaar. Ja, we hebben eigenlijk, en dat was best een overweging waar we mee hebben gestoeid hoor. Want het is natuurlijk ook wel lekker om te zeggen, nou, dit is het, zeg maar. En we gaan het uitrollen. Maar we weten ook dat dat nooit werkt. Dus dan hebben we inderdaad gezegd, nou, we beginnen bij die praktijken. En van daaruit bouwen we naar gezamenlijke taal en manier van werken. En gezamenlijke producten of interventies rondom het leerwerkklimaat en die instroom. Ja, als je kijkt naar de transitie van dat klassieke leren naar dat andere leren. En ik hoorde Menno net ook al zeggen, ja, hè, in context. Ik las ook in de artikelen meer over hoe je als team kunt leren. Kun jij vertellen hoe je dat al ziet in die 29 projecten? Ja. Ja, dus de breedte van die initiatieven is dus van echt direct, zeg maar, field labs waarin onderwijs en praktijk samenkomen. Nou, daarin zie je eigenlijk ook bijvoorbeeld het belang van dat je vanaf het begin met elkaar als gelijkwaardige partners vormgeeft aan dat onderwijs. En dat begint dus ook met mensen uit de praktijk, werkbegeleiders, praktijkopleiders, docenten. Iedereen bouwt eigenlijk mee en dat bouw je in de praktijk. Dus dat is een hele belangrijke waarin je het terugziet. In andere initiatieven hebben ze echt gekozen om naar dat stuk leerwerkklimaat te kijken. Omdat eigenlijk daar het meeste misgaat als je het hebt over, nou, we krijgen wel studenten, maar wat gebeurt er dan? En mogen mensen leren? En dat geldt voor onze huidige medewerkers en voor de studenten. En daar hebben we heel veel gehad aan vanuit de visie die Menno ook schetst. Maar ook alles is eigenlijk leren. Dus alles wat je doet is eigenlijk ook gericht op leren. En hoe meer diversiteit in je omgeving zit, zeg maar. Dus echt kijken naar hoe die context, hoe die omgeving eruit ziet. Hoe meer je kan leren, maar hoe ingewikkelder het ook is voor mensen. Dus we hebben echt op mini-niveau gekeken van wat helpt dan als je bijvoorbeeld een heel ander soort instroom krijgt. Yoga-docenten, pianoleraren, dat is een initiatief geweest. Die echt kijkt naar dat welzijn boosten. Nou, die schuurde echt met die zorgmedewerkers die er al heel lang werkten. Wat helpt dan? En toen hebben we waarderend onderzoek gedaan. Dus echt kijken naar welke verhalen hebben mensen er nou over. En dat bij elkaar gebracht in die groep. Om vanuit echt erkenning van wat er allemaal al is in leren. En wat mensen allemaal meebrengen. Daarop dan verder te bouwen. Ja. En wat als je dat niet doet, dan gebeurt er niks. En als je het wel doet, dan komt het echt samen tot een nieuwe vorm. En wat voor impact heeft dat? En Menno wil misschien ook even toevoegen. Nou ja, wat heel aardig is, is dat je, als je, Saria noemde het al, er is best wel een mooi onderzoek gedaan naar hoe krijg je een team in een arbeidsorganisatie als een, in een soort lerende stand, in wat ze in het Engels noemen een learning zone. Ik ben zelf een enorme aanhanger en ik weet dat Saria en haar team daar ook mee werken met het concept van Amy Edmondson. Waarbij, en dat vind ik ook een heel herkenbaar model voor de zorg, waarbij op het moment dat je aan de ene kant binnen een team investeert in psychologische veiligheid. Dat klinkt meteen heel dramatisch, maar het is eigenlijk heel praktisch in de zin van let iemand op, dat komt iedereen tot zijn recht. Kan je je kwetsbaar tonen in een team? Als die as optimaal is, of zo optimaal mogelijk is, en ook als een team zoiets heeft als een ambitie, en dat moeten we ook niet te dramatisch zien, dat kunnen gewoon hele kleine doelen zijn, maar wel doelen die een team, dat leden van een team echt met elkaar delen, dan krijg je een team meer in die leerzone. Dus dan krijg je een team meer ook van nature in een stand om geïnteresseerd te zijn, nieuwsgierig te zijn. Ja. En ook leervragen te formuleren. Ik hoor een soort collectief verlangen eigenlijk, toch? Sorry? Ik hoor eigenlijk een soort collectief verlangen. Wat willen we met elkaar? En niet per se, wat moet ik leren? En wat grappig is, en dat vond ik ook wel herkenbaar, dat illustreert de kracht, vind ik ook, van het model, dat een team waar de psychologische veiligheid heel hoog is, maar geen ambitie is, dat noem ik een beetje een lui team. Dat is een team waarvan de mensen in het algemeen zeggen van, nou ja, we hebben het allemaal wel goed voor elkaar. Dat kan overigens even zo zijn, maar als je lang in die stand zit, dan ga je ook achteruit. Dus die theorie, dat onderzoek van Edmondson, het is best een gezaghebbend onderzoek, is voor onze projecten volgens mij, jullie hebben daar ook mee gewerkt, Sabia, volgens mij, nou, een soort mooi grondslag. En wat er ook aardig aan is, is dat wat je ook ziet, dat als een team naar de studenten, naar de leerlingen en de stagiaires, laten we zeggen, als die niet nieuwsgierig zijn,
dan loop je ook het risico dat een stagiair of een leerling in een soort woestijn terechtkomt. Dus de interactie tussen het team dat zich lerend opstelt, betekent ook meteen dat een student of stagiair zich veel welkomer voelt in zo'n team. Ja, dus dan is het wettig veel aan twee kanten zou je kunnen zeggen. Ja. Sabia, over dat leerwerkklimaat, om toch maar die termen te gebruiken. Wat zag je daarvan bij aanvang? En hoe kun je ook aan knoppen draaien met elkaar dat je in die leerzone komt? Ja, nou, een hele goede vraag. Dat was namelijk onze grote worsteling in de start. Want wij hadden gezegd, nou, daar gaan we mee aan de slag. Maar toen wilden we het ook inzichtelijk en meetbaar maken voor al die deelnemers. En toen dachten we, ja, we hebben eigenlijk helemaal geen gezamenlijk beeld van wat het dan is. We hebben allerlei verschillende beelden. Dus echt een stuk van het programma, zeker het eerste jaar, hebben we besteed aan samen met een actieonderzoeker. Echt kijken vanuit de praktijk, wat is nou dat leerwerkklimaat bij ons? En toen kwamen we op iets wat ik vrij geniaal vind en waarvan ik ook merk dat het heel goed aansluit. Het is niet een soort eindresultaat van dan is het goed. Het gaat eigenlijk over het vermogen wat je hebt om iets te kunnen doen. En in ons geval hebben we gezegd, nou, dat gaat dan over opleidend vermogen. Dat is meer misschien de harde kant van lukt het ons om dat onderwijs goed vorm te geven? Heeft het de goede kwaliteit? Sluit het aan bij de echte vragen uit de zorg? Heel belangrijk is het verbindend vermogen. Dat is eigenlijk waar men het net over had. Van in hoeverre voel je je thuis? Voel je je deel van een groep? Mag je er zijn? En dan hebben we het belangrijkste misschien wel aanleiding, het absorptievermogen. Mm-hmm. Klinkt een beetje gek, maar het is eigenlijk echt van hoeveel studenten kan je kwijt in teams. Want vaak hebben we gewoon tekort aan leerplekken, omdat we gewoon te weinig werkbegeleiders hebben, mensen overvraagd zijn. Dus hoe zorgen we nou op slimme manieren om dat ook echt te vergroten, dat je meer instroom kan hebben. En dan hebben we nog het lerend vermogen. En dat gaat ook over de organisatie zelf en meer ook de eigen medewerkers. In hoeverre zijn mensen aan het reflecteren op verschillende levels. En die vier vermogens, dat klinkt dan heel theoretisch, maar omdat het gebaseerd is op al die praktijkinitiatieven, zie je ook dat mensen hebben het eigenlijk samen opgebouwd. En nu hebben ze een gezamenlijke taal. Dus zowel binnen organisaties als in het samenwerkingsverband dat we nu hebben, weten we waar we het over hebben met elkaar. En dat is wel echt waanzinnig om te zien. En we hebben, ik zal nog heel kort maar even afronden. Het is echt een 3-jarig onderzoek geweest. Met al die praktijkvoorbeelden en tips en trucs eigenlijk ook van de worstelingen waar je in zit. Wat voor oplossingen zijn ervoor gevonden? Er komen 13 thema's uit en dat komt binnenkort in een onderzoek. Het is ook echt een boekje uit. Het is ook beschikbaar. Mensen kunnen het opvragen. Maar ik denk echt dat een nieuwe bodem legt voor eigenlijk voor alle verschillende groepen die hiermee bezig zijn. In ieder geval in zorg en welzijn sector. Ik ben heel blij dat we dat hebben kunnen doen ook in deze periode, omdat je toch ziet, anders blijven het projectjes. Ja, en wat betekent het voor de verhouding tussen mensen? Want ik kan me best voorstellen dat deze taal en deze vermogens, noem ik maar even, daar heb je het normaal gesproken niet over. Of in de oude situatie bij de koffieautomaat of bij een teamoverleg. Dus dat dit ook een soort zijde, een soort cement is tussen mensen. Wat hoor je terug? Ja, dat is heel mooi. En dat is gewoon het grote voordeel van in de praktijk beginnen en het daar ook echt terug laten komen. Iedereen dacht ook vaak teams of bijvoorbeeld welzijnsteams of bepaalde stukken van teams dachten van ja, het leren dat is eigenlijk buiten onszelf. En doordat je die vermogens concreet maakt voor hun en het echt met hun samen inzichtelijk maakt, werd het in één keer een onderwerp in het team. En ik durf echt wel te zeggen dat in alle teams waarmee we hiermee gewerkt hebben, en soms dat een team puur praktijkopleider, soms LNO-adviseurs en HR-mensen, maar veel ook gewoon zorgteams of soms gewoon groepen studenten, dat iedereen het gevoel heeft van, hey, ergens pas ik hierin. En ook mijn ervaring en leerervaring past hierin. Dus dat is heel mooi. En je ziet dat het ook heel concreet wordt dan, in wat hebben we dan te doen met elkaar en wat zouden we dan graag willen. Mooi om te horen. En wat ook wel bijzonder is, Menno en Sabia, jullie hebben eigenlijk verschillende rollen. Hè? Hetzelfde doel, maar in een verschillende rol. Menno, kun je daar iets over zeggen en ook wat voor les daar ook uit te trekken valt? Ja, het project bij ons is de investering vanuit het zorgkantoor zit vooral is op organisatieniveau heeft dat plaatsgevonden. En er is een heel klein beetje, dus er zijn wat middelen beschikbaar gesteld voor mij als projectleider in Amsterdam. Ik heb wel gemerkt dat het nadeel van die formule ook een beetje door corona is geweest. Dat heel veel tijd en energie toen het echt crisis was bijna 2 jaar geleden. Dat de aandacht naar andere dingen liep binnen de organisaties. Dus dat heb ik wel
als een hindernis ervaren. Maar ik wil er ook nog iets anders over zeggen. Ik heb het afgelopen jaar heel veel gelezen, ook over leren en ook over hoe andere organisaties dat doen. En wat mij opvalt is dat zorg en welzijn nog maar een matige traditie heeft als het gaat om vanuit een HR-afdeling of vanuit een academie echt ook investeren in kennis over leren en ontwikkelen. Echt ook instrumenten ontwikkelen die inhoud geven aan werkplek leren. Dus korte leerinterventies in en om het werk. De traditie binnen de zorg is dat je met praktijkopleiders werkt, die heel erg op de as van onderwijs, werkbegeleider en stagiair of leerling actief zijn. Maar ik zou, als ik heel eerlijk ben, alle zorginstellingen, en ze zijn er ook wel veel mee bezig, maar echt willen aanmoedigen om na te denken hoe ze structureel ook verder in kennis kunnen investeren als het gaat om didactiek, opleidingskunde. Om ook echt het pad in te slaan om naar nieuwe vormen van leren op de werkplek te komen. Ja. Dat is eigenlijk het pleidooi dat ik zou willen houden. En als je kijkt naar het bedrijfsleven bijvoorbeeld, dan zie je dat daar ook vaak een veel sterkere L&D-afdeling is, of een HRD-afdeling is, waar die expertise ook echt nadrukkelijk aanwezig is. Dus ik pleit erg voor het verder uitbouwen van kennis rond leren binnen je organisatie. En die impact is al behoorlijk groot, hè? Zowel op persoonlijk vlak, maar ook organisatorisch, als je hoort wat er allemaal al ingezet is. Hoe willen jullie dat dit verder gaat? En welk appel doe je daar ook bij aan andere organisaties, Sabia? Ja, wat we hebben gezien is los van echt met elkaar bouwen aan zo'n leerwerkklimaat met alle instrumenten, interventies, wat men ook aanstipt van we hebben nu heel veel ontwikkeld, ook op het gebied van professionalisering van het leren en die didactische vaardigheden, dat soort zaken. Het andere onderwerp wat ik echt heel belangrijk vind is dat wij hebben dat echt samen gedaan met elkaar, maar ook met de ROC's. En dat is best bijna een principiële keuze, want ook ROC's hebben een enorme slag te maken en dat zie je in het land ook wel verschillen. Maar wij hebben echt gekozen van we moeten dit met elkaar in de regio doen. En soms vertraagt dat. Mm-hmm. Maar dat betekent wel dat je een hele sterke basis neerzet. En ook dat je niet in de val trapt van weer vanuit één perspectief kijken naar dat leren. Want we hebben gewoon verschillende perspectieven. Ja. En dat is allemaal waardevol. Dus ook in de verschillende regio's zou ik zeker zeggen van ga daarvoor. Ook al lijkt het soms moeizaam, is het strategisch soms vraagt het een en ander om het bij elkaar te brengen. Want pas, en dat hebben we echt kunnen merken omdat wij het meer centraal hebben aangepakt inderdaad in Amsterdam, dat je gewoon echt die neutrale verbindende factor heb je echt nodig. Ook in de waan van de zorgdag die we nou eenmaal hebben. Ja. Als je het structureel op de agenda wil laten zijn. En ik zou ook willen vragen van gebruik ook inderdaad elkaars instrumenten. Alles wat wij bijvoorbeeld hebben ontwikkeld staat op een website, op LinkedIn. En het is gewoon, de innovatie zit daar gewoon in maatschappelijke middelen. Dus het zou mooi zijn als we daar ook landelijk gewoon meer met elkaar contact in leggen en van leren. Ook in de moeilijke worstelingen die daarbij horen. Mooi, maak er gebruik van. Menno, waar ben jij trots op en welk appel doe jij? Nou, ik denk dat ik het appel net ook al heb gedaan om verder te gaan. Hè? Dus ja, onze projecten gaan waarschijnlijk in de loop van dit jaar stoppen. Dus dan moeten de instellingen ook weer op eigen benen verder gaan. En ik denk dat wij een proces een zetje hebben gegeven. Er liggen ook nog heel veel kansen. We hebben nu vooral gehad over na- en bijscholing en de relatie tussen onderwijs en werkgevers. Maar ook het thema van loopbaanperspectief. Dus hoe help je medewerkers om na te denken wat een volgende stap kan zijn, horizontaal of verticaal. Hoe kan je leren inzetten als het gaat om vernieuwen, om innovaties, om nieuwe digitale tools. Maar dat blijkt best wel vaak moeizame trajecten te zijn. En ik denk echt dat als je in de volle breedte kijkt naar wat leren dicht op de werkvloer kan daarin een bijdrage kan zijn, dat er nog heel veel te halen valt. Mooi, mooi om te horen. En sowieso is er natuurlijk ontzettend veel al te vinden over wat jullie hebben ingezet. En absolute uitnodiging om dat te gaan bekijken. Dank voor jullie bijdrage. Wil je meer weten over dit enorme programma, zo noem ik het toch maar. Want het gaat al voorbij een project, denk ik. Het is echt een beweging. Kijk dan op onze website actieleernetwerk.nl.